Het rent helemaal uit de hoorn op 1 april. Tientallen supporters had verzoen op Lodewegers. Gedrag dat voor de club en de trainer viergene gevolgen had en daarom het oorstraft worden moet, vindt de rechtbank. De gebeurtenissen op 1 april 2014 hebben op diegenen die daarvan rechtstreeks getuigen waren, zoals kantoorpersoneel van Cambuur en de stewards, diepe en angstige indruk gemaakt. Maar ook landelijk hebben de beelden van de bestorming van het stadion de nodige stof doen opwaaien. In brede kring, binnen en buiten de voetbalwereld, is terecht schande gesproken van het gedrag van deze groep supporters, die eigenlijk die naam niet waard zijn, nu ze hun club geen steun, maar alleen schade hebben berokkend. De rechtbank leidt celstraffen op ons 6 mannen, waarvan 3 onder betingst. Een van de 4 supporters met 4 mannen de cel in. De rechter neemt zijn houding laconiek. Op dat maar ze 2 lang net in de buurt van het stadion komen. In feite is Lodewegers het werken onmogelijk gemaakt. U, als een van degenen die het stadion is binnengedrongen, is daar mede verantwoordelijk voor. De rechtbank neemt nu u en uw rol in al het bovenstaande zeer kwalijk, te meer nu u slechts enkele maanden eerder ook al veroordeeld bent geweest voor voetbalgeweld en al een stadionverbod had. Een forse bestraffing in de vorm van een gevangenisstraf is daarom zonder meer op zijn plaats. Op 30 juni moeten nog meer railskoppers voorkomen.